Welkom bij deze sessie van KVK over de herziening van SPI-codes, speciaal voor afnemers van KVK-data. Ongeveer 1 keer in de 15 jaar krijgen alle bedrijven een nieuwe SPI-code en de volgende grote wijziging staat gepland voor september 2025. Tijdens deze sessie geven we antwoord op de volgende vragen. Wat verandert er precies? Wat betekent dit voor ondernemers? En wat voor impact heeft het voor jou als afnemer van KVK-data? Tijdens deze sessie maken we gebruik van 3 blokken en die ga ik even met je doornemen. Het eerste blok. SPI, wat is het en waarom gaat het veranderen? Wat is de huidige situatie en hoe ziet de nieuwe situatie eruit? Dat doen we aan de hand van een aantal praktijkvoorbeelden. En als laatste gaan we naar de planning en oplossingsrichting. En tijdens 2 eerdere live-uitzendingen hebben we een aantal vragen opgehaald. De meest gestelde vragen zullen we ook tijdens deze uitzending gaan behandelen. We gaan beginnen met blok 1. In dit blok gaan we het hebben over SPI. Wat is het en wat gaat er precies veranderen? En daarvoor praat ik met mijn collega Sebastiaan van Hattem. Hij is product owner van de afdeling die gaat over dataleveringen. Sebastiaan, welkom. Dankjewel. Laten we even beginnen bij de basis. Wat is SPI precies? Nou, SBI staat voor Standaard Bedrijfsindeling en dat is een manier om ondernemend Nederland in te delen in categorieën. Want het maakt het leven een stuk eenvoudiger als je bijvoorbeeld wil zoeken op specifieke branches. Bijvoorbeeld de bakkerij. Een bakker kan zichzelf een bakker, een bakkerij, een patissier noemen. Maar als je vanuit de data gaat kijken, dan hebben we gewoon een code en een omschrijving waarmee je die bakker kan vinden. Met name die code is heel makkelijk om je data te structureren. Ja, en is het alleen iets wat in Nederland voorkomt? Nee, het is echt een standaard die wereldwijd geldt. SBI-code heeft 4 of 5 cijfers in Nederland op dit moment. De eerste 2 cijfers zijn wereldwijd. De eerste 4 cijfers zijn Europees gelijk. En dan hebben we nog een verdere uitsplitsing in Nederland met een 5e cijfer. Ja, wij als KVK registreren die SPI-codes. Wat is de rol van het CBS hierin? Ja, het CBS is echt de brug tussen ons en Europa. Dus zij bepalen de Nederlandse SBI-codes en de omschrijvingen die erbij hoort. Zowel de Nederlandstalige als de Engelstalige variant. En zij kijken dus ook veel welke splitsing willen wij in Nederland nog aanbrengen die ze in Europa niet hebben. Weet je ook ongeveer hoeveel SPI-codes er zijn? Ja, het zijn ongeveer 900 verschillende SBI-codes. En over hoeveel bedrijven zijn die dan verdeeld? Hoeveel SPI-codes zijn er ongeveer totaal? Nou, we hebben 3,6 miljoen actieve ondernemingen in Nederland, actieve organisaties. En die hebben samen ongeveer 5,6 miljoen SBI-codes. Ja, dat zijn er een heleboel. Dat zijn er zeker En veel. kun je ook als bedrijf meerdere SPI-codes hebben of heb je er altijd 1? Je kan er ook meerdere hebben. Dus als je meerdere verschillende activiteiten uitvoert als bedrijf, dan kan je ook meerdere bijbehorende SBI-codes hebben. Duidelijk. En hoe worden die SPI-codes dan in de praktijk gebruikt? Waarvoor? Waarvoor is het handig? Dat ligt een beetje aan het type organisatie die je als afnemer van data hebt. Maar een gemeente gebruikt het bijvoorbeeld om te bepalen of je bepaalde vergunningen nodig hebt als je ergens een organisatie start. De bakker die heeft een andere vergunning, misschien geen vergunning nodig in bepaalde gemeentes. Terwijl een bedrijf in chemicaliën aan veel meer wetten en regels moet voldoen. Maar ook subsidies voor bijvoorbeeld de landbouw. Die kunnen daarvoor op basis van SBI-codes verstrekt worden. Aan de andere kant heb je ook bedrijven die extra onderzoek moeten doen naar bedrijven die meer met contant geld te maken hebben bijvoorbeeld. Dat brengt weer witwasrisico's met zich mee. Die kunnen die bedrijven allemaal herkennen aan de SBI-codes. Ja, en banken, subsidieverstrekkers? Ja, subsidies, verstrekkers, overheden, die kijken ernaar. Maar banken ook bijvoorbeeld voor de tarieven van verzekeringen of van financieringen bijvoorbeeld. Die gebruiken ze dus ook voor. Ja, het is een heel breed scala waarvoor die SPI-codes ook gebruikt worden. Ja. En nu gaat het op de schop. Ja, zeker. Wat gaat er precies veranderen? 2008 is de laatste herziening geweest. Toen zag de wereld er een stuk anders uit. Videoland bestond nog, maar niet als app, maar daar ging je gewoon echt naar binnen om een dvd'tje te huren. Om vervolgens thuis te kijken. Terwijl, ik denk dat er weinig dvd-spelers meer zijn in de huizen in Nederland. Maar daar staat tegenover dat er wel weer nieuwe ontwikkelingen zijn op het gebied van detailhandel bijvoorbeeld. Waar vroeger iedere winkel een winkel was en concurrentie had van een webshop, heeft bijna iedere winkel op dit moment juist ook een webshop naast de winkel. Dus het contrast tussen een stenen winkel en online, dat wordt steeds kleiner. En dat zie je ook verdwijnen, dat zie je ook terug in de SBI-codes. Ja, dus er is een verandering in die SPI-codes.
Wat betekent dat technisch? Gaan we naar meer SBI-codes? Verandert er iets in het aantal cijfers? Het aantal SBI-codes blijft ongeveer gelijk. Waar we nu nog 4 of 5 cijfers hebben in SBI-code, hebben we er zo meteen altijd 5. Dus ongeacht de SBI-codes zijn er altijd 5. In sommige gevallen wordt er alleen maar 0, een zogenaamde naloop 0, achteraan geplakt. En technisch de structuur van SBI, dat blijft gewoon een code en een omschrijving. Dus dat verandert verder niet. Oké. We hebben ook een aantal eerdere uitzendingen gehad waarin vragen zijn gesteld via de chat. De meest gestelde vragen die hebben we daaruit gehaald en die stel ik aan Sebastiaan. En de eerste is, hoe worden ondernemers geïnformeerd over het wijzigen van hun SBI-code of codes? De mensen die nu ingeschreven staan, daar zijn we al mee begonnen met een campagne om ze te wijzen dat de gegevens wel correct moeten zijn. Dus we zijn bezig met een campagne om ze daarop te wijzen dat ze zelf echt hun inschrijving nagaan van klopt er nog wat er staat. En tijdens de conversie zelf, die zal plaatsvinden in het eerste weekend van september. Rond die periode hebben we ook social media campagnes, gebruiken we onze nieuwsbrief, dat soort kanalen om de ingeschrevenen zelf te informeren. Ja, dus het vindt plaats zeg maar in de volle breedte. Het is niet zo dat ondernemers allemaal apart worden aangeschreven met deze wijziging. Klopt, we gaan geen, normaal als een ondernemer nu een wijziging doorgeeft, als hij zijn vestiging verhuist bijvoorbeeld, of nu een nieuwe SBI-code opgeeft omdat hij wat nieuws erbij doet, dan sturen we ze een brief. Dat gaan we niet doen, omdat we dan alle 3,6 miljoen de ingeschrevenen moeten aanschrijven. Nou, stel 10% belt op de maandag daarna van, hey, ik heb een nieuwe SBI-code, hoe zit dat? En dat zorgt voor dusdanige werkdruk bij ons, dat proberen we te vermijden. Dus proberen we ze op deze manier bewust te maken dat deze wijziging er wel aankomt. Ja, en in principe zou je kunnen zeggen, als je nu de goede SBI-code hebt, dan is het echt een administratieve wijziging die in september plaatsvindt. En eigenlijk verandert er dus in die zin niet zo heel veel voor de ondernemer. Klopt, de ondernemer die doet op donderdag, vrijdag hetzelfde als op maandag. Alleen heeft hij een andere SBI-code. Ja. Dat is eigenlijk het enige verschil. Precies. Wie kiest die SBI-code? Is dat de ondernemer of doet KVK dat? Op het moment dat een ondernemer zich inschrijft, dan geeft hij een bedrijfsomschrijving op. Dus dat is een vrij invulbaar veld waarbij ze zelf aan kunnen geven, nou wij doen dit. En op basis daarvan kiest de ondernemer samen met de medewerker van de Kamer van Koophandel een SBI-code die daar het best bij past. Of meerdere SBI-codes als je meerdere verschillende activiteiten uitvoert. Ja, dus je doet dat in principe tijdens de inschrijving in samenspraak met elkaar. Exact. Volgende vraag. In hoeverre wordt daadwerkelijk gecontroleerd dat bedrijfsactiviteiten overeenkomen met de SBI-codes? Daar zit geen controle op nu. Dus we gaan ervan uit dat, vanuit het oogpunt van de conversie die er aankomt, gaan wij niet checken van, joh, klopt het allemaal precies? En als het niet klopt, dan gaan we de ondernemers aanschrijven. Maar normaal als iemand een bedrijfsomschrijving wijzigt, omdat hij wat anders gaat doen, dan wordt de SBI-code wel meteen meegenomen. Dus als het goed is, komen de bedrijfsomschrijvingen en de SBI-codes goed met elkaar overeen. Ja, nu zijn we natuurlijk in de aanloop naar september toe. Kunnen ondernemers nu ook al zelf iets doen? Ja, zeker. Ze kunnen inloggen op mijnkvk.nl bijvoorbeeld en daar zelf hun inschrijving bekijken en checken van, joh, welke SBI-code heb ik eigenlijk? Vind ik dat zelf passend? Klopt mijn bedrijfsomschrijving nog? En zo niet, kan je dat online ook meteen doorgeven. Ja, handig. De laatste vraag in dit blok. Gaan het CBS en KVK gelijktijdig over op SBI 2025? Nee, het CBS is al over. Dus die loopt voor op ons of op de rest van Nederland. Die gebruiken de nieuwe SBI-codes al. Oké, dus wij volgen zeg maar straks. Ja, wij volgen in september inderdaad. Voor zover dit blok en we gaan door naar blok 2. In dit blok hebben we het over de huidige en de nieuwe situatie. Hoe is het nu en waar gaan we straks naartoe? Hoe zit het met de oude en de nieuwe codes? Hoe weet een afnemer wat het nu is en wat het gaat worden? Ja, daar heeft het CBS ons gelukkig bij geholpen. Ze hebben een schakelschema opgesteld waarbij je precies ziet wat de oude code is met de oude omschrijving en wat de nieuwe code en de nieuwe omschrijving is. Die is terug te vinden op cbs.nl/sbi en die ziet er zo uit. In dit voorbeeld zie je een aantal kolommen. De eerste kolom is de huidige SBI-code. Met in de tweede kolom dus de eerste 2 cijfers die wereldwijd gelijk zijn en de bijbehorende omschrijving.
Nou, in de derde kolom zie je wat het in de toekomst gaat worden. Nou, het bovenste voorbeeld, de bovenste rij, zie je dat er inderdaad alleen een 0 achter geplakt wordt. Dat dan de enige wijziging is. Vervolgens heb je een kolom met wederom de wereldwijde eerste 2 cijfers. En de kolom die daarop volgt is degene met de omschrijving zoals die zo meteen op onze producten komt te staan vanaf september 2025. De laatste kolom is een toelichting op de schakeling. Oké, dit schakelschema is dus nu al terug te vinden op de site van CBS. Ja. Dus als ondernemer kun je al kijken van hoe is het nu en hoe wordt het straks. En ook als afnemer van KVK-data kun je daar alvast een kijkje nemen. Ja, zeker. Nou, laten we ook eens even kijken hoe dat in de praktijk er dan uit gaat zien. We hebben daarvoor een drietal voorbeelden en we starten met de eerste. En die gaat over een schoenenwinkel. Ja, het eerste voorbeeld komt uit de detailhandel. In dit geval Barefoot More is een schoenenwinkel en die heeft op dit moment 2 SBI-codes. De eerste is winkels in schoenen en de tweede is detailhandel via internet in kleding- en modeartikelen. Nou, zoals al eerder uitgelegd, bij een inschrijving geef je al een bedrijfsomschrijving op. En in dit geval is de bedrijfsomschrijving de exploitatie van winkels en webshops in schoenen enzovoort. En op basis van deze 2 variabelen gaan wij dus bepalen wat de nieuwe SBI-codes zijn. Daar hebben we een tool voor gebouwd. Waarbij we dus naar de oude SBI-code en de omschrijving kijken, samen met het schakelschema. Dus als je die er hiernaast houdt, dan zie je dus in de eerste kolom de 2 huidige SBI-codes met de omschrijving. En in het schakelschema staat dan achter deze SBI-codes de nieuwe SBI-codes. En dan zie je dat in beide gevallen we overgaan naar de detailhandel in schoenen. Dus in de verwachte nieuwe situatie gaan we van 2 naar 1 codes. En dat zal alleen nog de detailhandel in schoenen zijn. En daarmee verdwijnt dan ook echt het verschil in kanalen tussen online en de winkel. Ja, en dat is dus waar je het in het begin over had. De wereld verandert. Er is nu geen onderscheid meer tussen detailhandel en internet. Eigenlijk kunnen we ervan uitgaan dat alle winkels ook iets met een webshop doen en andersom. Ja, of in ieder geval maken we in de code geen onderscheid daar meer tussen. Nee, precies. Dan gaan we naar het tweede voorbeeld. En dat is het voorbeeld over de banketbakkerij. Ja. Die is iets ingewikkelder of? Die is iets ingewikkelder. Ja, de bakkerij is altijd een mooi voorbeeld, omdat die altijd vansprekend is. Iedereen kent de bakker op de hoek. In dit geval Bergs Bakery. Die heeft ook 2 SBI-codes. Nou, de enige is echt de klassieke bakkerij, vervaardiger van brood en dergelijke. En de tweede is een fastfoodrestaurant, cafetaria. In dit geval heeft hij een lunchroom. Ook hier hoort een bedrijfsomschrijving bij. Deze heb ik iets ingekort omdat hij wat uitgebreider was. Maar hierin zie je dat deze organisatie een bakkerij exploiteert. Maar ook in de tweede regel dat ze een tea room / lunchroom hebben. Op basis hiervan pakken we het schakelschema er weer bij. En dan bij de bovenste code zie je dat er eigenlijk niet zoveel wijzigt. Dus deze gaat bijna 1 op 1 over. Alleen gaat hij van 4 naar 5 cijfers, net als het vorige voorbeeld. Maar bij de tweede code is er sprake van een splitsing. In dit geval komen er 2 nieuwe codes in de nieuwe situatie voor in de plaats. De ene is nog steeds hetzelfde, vrijwel gelijk. Dus het fastfoodrestaurants, cafetaria's en dergelijke. Maar er komt ook een nieuwe SBI-code bij en die richt zich op de mobiele eetgelegenheden. Dan moet je denken aan festivals, foodtrucks, dat soort zaken. Nou, als wij dan naar de SBI-codes kijken en de bedrijfsomschrijving, dan zien we nergens iets van foodtruck, festival, mobiel verkoop staan. Dus mijn verwachting is dat er in de nieuwe situatie wederom 2 codes zijn die hier dik gedrukt zijn. En ik zie ook nog iets over een afhaalservice. Dat komt niet terug in de SBI-code. Betekent dat dan dat er geen SBI-code voor is? Dat weet ik niet uit mijn hoofd. Oké. En we gaan naar het derde voorbeeld. De automotive. Die gaat volgens mij helemaal op de schop. Ja, automotive gaat inderdaad helemaal op de schop. Hier het voorbeeld van Mossel-Waalwijk. Die heeft op dit moment maar 1 SBI-code. En ook daar hoort weer een bedrijfsomschrijving bij. En in de bedrijfsomschrijving zie je eigenlijk al dat hij eigenlijk best wel veel verschillende dingen doet. Het is een garage, ze doen verkoop, import, export, iets met auto-accessoires. Nou, best wel veel verschillende zaken. En ook hier hebben we weer het schakelschema erbij. En dan zie je dat hij van 1 oude code links naar rechts potentieel 5 nieuwe codes gaat. Dus bij de automotive industrie wordt dadelijk echt onderscheid gemaakt in detailhandel, handelsbemiddeling, groothandel, bemiddelingsactiviteiten en de garage zelf, dus de reparatie onderhoud. Nou, en hier kijken we ook weer
naar de bedrijfsomschrijving, naar de oude code. En dan zoeken we naar steekwoorden die wijzen op bijvoorbeeld een groothandel. Nou, die zien we hier niet in terug. Maar we zien wel in- en verkoop. Nou, gaan we vanuit dat het detailhandel is. Maar ook een stukje garagebedrijven. Wat duidt op reparatie. Dus ik verwacht dat deze in de toekomst 2 codes heeft. Waarbij de garage ook echt wel afwijkt van de overige, omdat de eerste 2 cijfers zijn anders. Dus die vallen echt in een andere branche. Ja, en in theorie zou dit bedrijf dus van één en dezelfde naar 5 verschillende SBI-codes kunnen gaan. Als het echt een heel groot bedrijf is wat inderdaad ook aan groothandel en handelsbemiddeling doet, zou het inderdaad kunnen zijn dat hij naar alle 5 codes gaat. Ja. En als je nu naar deze voorbeelden kijkt, wat zijn dan de belangrijkste wijzigingen die op ons pad komen? Nou, we hebben al kort gezien de automotive, die wordt echt wel gesplitst, dus die wordt steeds, er zit een verfijning in. De detailhandel hebben we al lang zien komen, dus daarvan gaan kanalen verdwijnen. Dus de markt verdwijnt, de webshops verdwijnen, vanuit oogpunt SBI-code in ieder geval. En de stenen winkel, maar de foodtruck komt er eigenlijk weer voor in de plaats. En er zijn een aantal nieuwe codes die zich echt richten op de bemiddeling, de tussenpersonen. Dat zijn de belangrijkste wijzigingen. Ook zijn alle wijzigingen, samenvatting daarvan staat ook op de website van het CBS, cbs.nl/SBI. Handig. Als we dan kijken naar onze producten, KVK-producten, waar Ja. komt SBI dan in voor? SBI-codes die zie je vooral op de vestiging, die registreren we in principe op de vestigingen. Het komt soms voor dat een inschrijving geen vestiging heeft, dan registreren we ze op de rechtspersoon. Oké, en dat zie je op het uittreksel. Dat zie je terug op het uitreksel, maar ook in bijvoorbeeld producten via de DAAD-service of het API-kanaal. Dan gaan we nu even naar de vragen die al eerder zijn gesteld. De eerste is, wat wordt er gedaan met de SBI-code voor opheffingen? De uitgeschreven bedrijven die gaan niet mee. Dus op het moment dat we gaan in het weekend van 6 september de conversie uitvoeren. Als je voor die tijd bent uitgeschreven, dan hou je gewoon de SBI-code van het moment van uitschrijving. Ja, die je dus daarvoor had. Ja. Die Dus gaan de dus niet mee. 2008-code. Die heb je dan precies. nog. En op het moment dat je nog actief bent, dus bij een van de 3,6 miljoen actieve organisaties hoort, dan ga je wel mee in de conversie. We gaan straks naar 5-cijferige codes. Stel Ja. dat je er nu nog eentje hebt met 6 cijfers. Wat gebeurt daarmee? Ja, we hebben nog enkele inschrijvingen die nog op verouderde codes zitten, die niet in het schakelschema voorkomen. En we hebben een heel mooi team datakwaliteit en die gaan voor die tijd proberen zoveel mogelijk van die situaties op te lossen. Zodat die dan ook een 2008-code hebben, wel in het schakelschema staan en dan in september ook mee kunnen in de conversie. Stel dat een van de 3 SBI-codes van een bedrijf gaat wijzigen. Worden dan alle SBI-codes van een bedrijf geleverd? Ja, daar komen we zo meteen op terug. We hebben een conversiebestand waar alle nieuwe SBI-codes in staan. Maar zelfs als er een code tussen zit die niet wijzigt, dan nemen we die toch in de conversie mee. Alleen dan is de nieuwe code precies hetzelfde als de oude code. Ja, precies. Dan weet je eigenlijk aan de hand daarvan, hier is niks veranderd. Ja. Hoe wijst KVK nieuwe SBI-codes toe? En kan dit ook tot een heel ander resultaat leiden? Nou, de basis ook voor ons is het schakelschema. Samen met, zoals aangegeven in de voorbeelden, de bedrijfsomschrijving. En wij hebben er echt een tool voor gebouwd die kijkt naar steekwoorden in de bedrijfsomschrijving. Zien wij die terug in de nieuwe SBI-codes als er sprake is van een splitsing of een samenvoeging. En aan de hand daarvan wijzen wij de nieuwe SBI-codes toe. Maar daarbij blijft de bakker wel de bakker. Dus op het moment dat iemand nu een SBI-code van alleen een bakkerij heeft, maar er staat ergens verstopt in de bedrijfsomschrijving dat hij ook vlees verkoopt, dan gaan we niet ineens een SBI-code die niet in het schakelschema gekoppeld is, toevoegen. Nee. Dus dat doen we niet. Oké, dus dat is een actie die een ondernemer zelf zou kunnen doen Ja. na de wijziging. Na de wijziging, maar dat kunnen ze ook nu al doorgeven. Ja. Is er ook een periode na de wijziging in september dat er geen mutaties op SBI-codes kan worden doorgevoerd? Nee, ze kunnen eigenlijk op ieder moment, behalve in dat ene weekend, kunnen ze SBI-codes doorgeven. Oké, nou tot zover de vragen. We gaan door naar blok 3. We gaan naar het laatste blok van deze sessie en dat gaat over planning en oplossingsrichting. Ja, we hadden het er al even over, Sebastiaan. Een stukje planning. Het eerste weekend van september is het zover. Ja. Kan je er wat meer over vertellen hoe dat in zijn werk gaat? Ja, wij gaan het weekend van 5, 6, 7 september gaan wij dicht.
En met dicht bedoel ik, we stoppen alle registratieprocessen. Dus op het handelsregister kan je geen wijzigingen meer doorgeven. Dus of je nou notaris bent, de eigen ondernemer, maakt niet uit. We gaan gewoon echt aan de voorkant dicht. Dan gaan we een weekend lang maar één ding doen en dat is de conversie. Dus dat is voor alle 3,6 miljoen inschrijvingen zorgen dat ze een nieuwe SBI-code krijgen. Dat weekend zullen ook de producten niet beschikbaar zijn. Nou, dat klinkt als een behoorlijke uitdaging. En Zeker. het heeft best wel wat impact, denk ik, ook op KVK. Ja. Met welke uitdagingen denken jullie te maken te krijgen? Nou, we willen, zoals genoemd, 5,6 miljoen SBI-codes wijzigen voor 3,6 miljoen inschrijvingen. En dat betekent nogal wat. Normaal doen we een kleine 2 miljoen wijzigingen per jaar. En in dit geval willen we dus 3 jaar aan mutaties eigenlijk in 1 weekend doen. Nou, op het moment dat wij 1 mutatie doen, dan sturen wij al berichten naar applicaties die gaan het handelsregister bevragen. Vervolgens sturen wij naar afnemers van data via de KVK mutatieservice ook nog berichten van let op, deze inschrijving is gewijzigd. Die gaan bij ons bevragingen doen. Er zit een hele keten achter het handelsregister. Ja, als die allemaal bevragingen gaan doen, terwijl we ook nog 5,6 miljoen wijzigingen doorvoeren, dan gaat ons applicatielandschap plat. Dus kunnen we gewoon niet aan. Nee, dat begrijp ik. Nou, goed te weten. En als je het dan hebt over die nieuwe codes, wat is dan de oplossingsrichting hiervan? Nou, we hebben in overleg met meerdere afnemers ervoor gekozen om een conversiebestand te maken, waarbij de hele nieuwe situatie per vestigingsnummer, dus KVK-nummer, vestigingsnummer, beschikbaar wordt gesteld. Nou, het voorbeeld is al een beeld. Je ziet, je krijgt echt een CSV-bestand met 5,6 miljoen records, waarbij je per KVK-nummer, vestigingsnummer de nieuwe SBI-code ziet. Dus op het moment dat je dan dat een inschrijving meerdere SBI-codes heeft, dan zie je de inschrijving ook meerdere keren terug. En daarnaast krijg je ook het registratietijdstip, de datum aanvang, die in dat weekend zal vallen, mee. En of het wel of niet de hoofdactiviteit van de specifieke vestiging is. En op het moment dat er in sommige situaties geen vestigingnummer aanwezig is, dan is het vestigingsnummer ook gewoon leeg. Oké. En hoe ontvang je als afnemer dat CSV-bestand? Wij zorgen dat er via kvk.nl/sb in ieder geval naar verwezen wordt. Dus na dat weekend kan je via die weg het bestand ontvangen. Als wij klaar zijn, dan zullen wij ook op meerdere manieren afnemers informeren van hey, we zijn klaar met de conversie. En op een gegeven moment ook het conversiebestand is nu beschikbaar. Dat zal onder andere via de statuspagina zijn, dus status.kvk.nl. Daar kan je inschrijven. Met je e-mailadres krijg je al storingen door, maar in dat weekend zullen we je ook op de hoogte houden van de voortgang. En dan krijg je dus dat CSV-bestand, of in ieder geval je kan dat dus gaan gebruiken. Maar hoe weet je nu als afnemer hoe je daarmee om moet gaan? Ja, je ontvangt hem. Wij weten zelf niet wat de afnemer aan KVK-nummers in hun bestanden hebben. Dus we hebben ervoor gekozen om alle inschrijvingen dan te delen. En dan zal een afnemer zelf moeten kijken, oké, welke inschrijvingen, en bijvoorbeeld gemeentes hebben soms maar 1 vestiging die echt in hun gemeente zit, in hun systeem. Dus ze zullen zelf moeten filteren van welke vestiging is voor mij relevant. En die, als ze data hebben opgeslagen, kunnen ze dan overschrijven met de nieuwe SBI-codes. Ja, we hadden het net even over de impact op KVK, maar ik kan me voorstellen bij grote organisaties die veel data afnemen, dat het ook best wel impact kan hebben. Hoe kan een afnemer zich daarop voorbereiden? Nou, het belangrijkste is dat je processen er gereed voor zijn. Dus als je in processen SBI-codes gebruikt, dan moet je echt zorgen dat vanaf eigenlijk maandag 8 september je de nieuwe SBI-codes in ieder geval herkent. Zelfs als je nog niet verwerkt hebt, dan op het moment dat je data ontvangt met nieuwe SBI-codes, dat je processen snapt van, dit is een nieuwe SBI-code, nu moeten we deze stappen doen in onze processen. Dat is 1. Maar ik kan me ook voorstellen dat er klanten zijn met vragen. Ja, op het moment dat de klanten vragen stellen van ik hoorde dat SBI-codes gaan wijzigen en ze kloppen bij bijvoorbeeld een bank aan, dan kunnen ze ook doorverwijzen naar onze website kvk.nl/sbi. Daar staat ook voor de ingeschrevenen meer informatie. En als afnemers ontvangen ze ook nog een quick reference card met een aantal stappen die ze met de klant kunnen doorlopen, waar uiteindelijk ook verwezen wordt naar deze website. Ja, en dat is allemaal om zoveel mogelijk informatie te vergaren, zodat de klant ook weer de klant kan informeren. Ja, exact. Ja. En hoe gaan we dan nu verder? Wat zijn de vervolgstappen? De vervolgstappen zelf, wij zijn zelf ook nog aan het kijken hoe we het meest efficiënt uit kunnen voeren. Dus wij hebben nog niet alle antwoorden op dit moment.
Maar de komende periode zullen wij in ieder geval communiceren van hoe gaat dat weekend eruit zien. Wanneer verwachten we precies dicht te gaan als KVK. Dus wanneer zijn producten niet meer beschikbaar, wanneer gaan we starten. Maar ook wanneer stoppen we, wanneer kunnen de afnemers het conversiebestand ontvangen. Dat soort zaken gaan we in de komende periode allemaal nog communiceren met de afnemers. En aan de andere kant zijn wij gewoon aan het kijken van hoe kunnen wij ervoor zorgen dat de datakwaliteit zo hoog mogelijk is. En hoe kunnen wij de kans vergroten dat het gewoon in één keer zo goed mogelijk verwerkt wordt in september. Nou, nog genoeg werk aan de winkel. Zeker. We gaan nog even naar een aantal vragen die we vooraf hebben gekregen. Ja? De eerste vraag is, dat gaat even over het weekend. Mocht het in dat weekend nou niet lukken, gaan de KVK-producten en services dan dicht tot de conversie gelukt is? Nou, eigenlijk zijn er twee situaties, want niet lukken is kan een heel groot begrip zijn. Als echt alles misgaat, dan draaien we wat we gewijzigd hebben terug. En dan is de situatie op maandag nog hetzelfde als de situatie op vrijdag. En dan gaan we het weekend daarna gewoon alsnog proberen. Maar op het moment dat wij bijvoorbeeld 99,5% wel hebben verwerkt, maar er valt een half procent uit. Nou, een half procent op 3,6 miljoen inschrijvingen is nog steeds best veel. Maar dan gaan wij niet alle wijzigingen terugdraaien, maar dan gaan we kijken hoe we die half procent dan na dat weekend alsnog op kunnen lossen. Ja. En verwachten jullie dat de KVK-mutatieservice uiteindelijk uitligt tijdens die conversie? Ja, op het moment dat wij de conversie starten, dan zijn alle producten niet beschikbaar. Of in ieder geval alle handelsregisterproducten. Dus of het nou het uitreksel op kvk.nl is, of producten via de dataservice, of dus de KVK-mutatieservice, Ja. die ligt er uit dat weekend. Ja. En het API-kanaal? API-kanaal is ook niet beschikbaar. Oké, alleen kvk.nl zelf kun je wel bekijken, alleen alle Ja, applicaties niet. kvk.nl zelf blijft in de lucht, maar als je product wil bestellen, dan kan dat gewoon niet. Ja, duidelijk. Nog een vraag. Kunnen er straks oude en nieuwe codes gelijktijdig nog geldig zijn? Nee, op het moment dat wij een inschrijving aanpassen, dan zijn alle SBI-codes in die inschrijving hebben de 2025 SBI-code. Alleen als er echt inschrijvingen zijn die we niet kunnen verwerken, dan kan het zijn dat die nog de oude codes hebben, maar die willen we dan zo snel mogelijk alsnog met ons team datakwaliteit van de nieuwe codes voorzien. Oké. En hoe zit het met KVK-nummers waar niets aangepast is? Zitten die niet in de lijst of krijg je alles geleverd? Nou, als de KVK-nummers niet gewijzigd zijn, dus die geen nieuwe SBI-codes hebben, dan zitten die niet in de lijst. Dus echt alleen de nieuwe stand, de nieuwe 2025 SBI-codes zitten in die lijst. Oké, dan nog een vraag. Als je geen abonnement hebt op de signaal- en update-service of het KVK-mutatieservice, kan je het bestand, het CSV-bestand met al die SBI-codes, kan je die dan ook krijgen? Ja, op het moment dat je geen afnemer bent van de KVK-mutatieservice, dan stellen we alsnog het bestand beschikbaar aan de klant. Oké, en hoe gaat dat? Via kvk.nl/SBI komt er Ja. op een gegeven moment een verwijzing naar dat bestand waar die opgevraagd kan worden. Oké, heb je al een idee wanneer dat ongeveer is? Of? Ja, zo snel mogelijk na het weekend. Maar of dat maandagochtend 9 uur, maandagavond of zondagavond is, dat durf ik dan niet precies te zeggen. Dat gaan we naarmate het weekend dichterbij komen, gaan we dat de tijdsvak zo klein mogelijk maken. Ja. Dat het bestand beschikbaar is. De laatste vraag is, kunnen afnemers ook vooraf productiedata geleverd krijgen, zodat ze van tevoren kunnen testen? Nee, wij mogen data pas leveren over organisaties als het feitelijke realiteit is volgens het handelsregister. Dus we gaan geen productiedata al vooraf leveren. Er komen wel testregels in een CSV-bestand die gebruikt kan worden, maar dat zal fictieve data zijn, dus geen productiedata. Oké, duidelijk. Nou, dit was de laatste vraag. Daarmee zijn we ook aan het einde gekomen van deze sessie over de SBI-herziening. Wil je nou meer weten over dit onderwerp? Kijk dan op de website van KVK of van het CBS. Sebastiaan, ik wil je heel hartelijk danken voor je uitleg. En ik wens je ook heel veel succes toe als kijker met de voorbereidingen van de SBI-herziening. Dank je wel voor het kijken en tot een volgende keer.